Zo, ik ben Wouter en ik ga wat uitleggen over Wicca en wat uitleggen over heksenis. Maar ik weet niet echt veel over Wicca en over heksenis. Ik ben eigenlijk nog maar een student van hekserij en Wicca. Maar ik kan wel wat dingetjes uitleggen wat ik al weet. Ik begin eerst al met Wicca boeken en met hekserijboeken en alles. Kijk, dit is een handig boek voor mensen die heks wil zijn. Dat is dan die heet dan de heksenwijsheid. Daar staan alle dingetjes in wat je moet weten, wat je kan leren, wat je kan doen bij hekserij. Dus. En deze boek heet dan De Magie van Toverspreuken. Het is ook wel een handig boek. Gaat dan ook over de. Ja, moet ik zelf even kijken. Ook over. Dus allemaal toepassingen van in je leven. Dan staat dan over. Van alles en nog wat. Van de werking van toverspreuken. Een woord. Die dingen en alles. Dus. En ook hoe je een heksencirkel maakt, zo'n heksenkring, weet je, zo'n heksencirkel. Nou, dit is dan, wacht hoor, moet ik even pakken. Dit is dan een amulet van Wicca. Dat is dan de stam van de godin. De stam van Wicca, daar hebben heksen dat ook om. Ik heb ook een amulet over van Wicca. Die zit wel iets anders uit, maar dat is het wel. Kijk. Dat is ook zo'n kruisje. Dat is een amulet van Wicca. Papleuten dingen zijn mooi, dat horen jullie me niet natuurlijk. Kijk, dit is dan. Ik hou het nog een keer. Dit is ook een amulet van Wicca dit. En ik heb dan ook altijd een pendel bij. Dat is pendelen en dan dat is dan kun je dingen vragen. Zit in dit zakje, een pendel. Dan kun je dingen vragen voor ja. Voor als je dingen vraagt naar de toekomst met dit dingetje. Dus, dat is ook heel handig. Dan kan ik dingen vragen naar de toekomst. Maar weet je wat er grappig is met die pendels? Dan moet je met die pendel kun je ook een band mee krijgen. En ik heb met deze pendel ook al een beetje een band mee. En ik heb dan ook tarotkaarten. Sommige mensen hebben wel wat van gehoord over tarot. Daar kan ik helaas niet veel over vertellen. Want ik heb deze dan sinds een paar dagen geleden heb ik die tarotkaarten. En dan kun je ook toekomsten voorspellen voor andere mensen en alles. Ik heb dan ook veel wierook. Terwijl in dit doosje heb ik dan mijn wierook liggen. Heel veel. Een hele doosje vol. Mijn wierook. Deze wierook is dan ook heel zegend. En daarmee kan ik ook dan mijn pendel mee zegenen en die dingen. Ja, je moet ook wel eens gezegend worden, want als je dat niet doet, als je pendel niet zegent, ja, dan kunnen dingen gebeuren. Dus af en toe moet je pendel zegenen. Zeg maar liever niet wat gaat gebeuren. Dus, ik heb hier nou nog wat boeken. Dit is dan een boek over de pendelen. Heb ik ook sinds een paar dagen geleden gekocht, tegelijk met die tarotkaarten. Weet ik ook nog. Van die boek weet ik ook niet echt veel wat van. Deze boek gaat dan over witte magie. Aan de goede kant witte magie. Dat is dan ook over dingetje met witte magie en oude kunst van magie en van alles en nog wat. Hoe je cirkel moet maken ook. Rituelen. Deze boek is ook handig. Als je net begint met, net als ik bijvoorbeeld, als je net begint met heksenis, met hekserij en alles. Dit handige boekje, er staan bezems en pentagrammen in het boek.
Oh, boek voor de jonge heks. Dat is standaard voor studenten, van heksen, studentenheksen. En dat gaat dan ook van alles nog over rituelen, over feesten, over heksennamen. Hoe je altaar moet maken. Een altaar is dan een tafeltje, dat zal ik ook gelijk even uitleggen. Een altaar is dan een tafeltje. Die je moet opbouwen. Er staat dan een kaars op, een beeldje van de godin. Een beeldje van allerlei wierook en kaarsen. Echt, dat is echt, heb ik ook wel nodig. Dan staat er althamen op. Ik leg het wel een andere keer wel uit. En ja. Dat was het dan een beetje. Oh nou, ik zal weer gauw op YouTube komen. Als ik dan weer dingen weet, leg ik het jullie ook weer uit. Als ik wat over de tarot, meer over tarot weet ofzo. Dan zal ik er meer over vertellen of andere dingetjes. En nu ga ik weer. Ik ga nu... lunchen. En fijne dag verder mensen en tot gauw hè. Hey, doei.